Hoi, welkom bij een nieuwe video. En in deze video laat ik een review van mijn hotel zien. En ik ben nu in Tenerife. Het plaatsje hier heet Playa Las Americas. En mijn hotel heet Compostela Beach. En dat is van Family Garden. Nou, gelijk als je binnenkomt heb je de receptie. Het zijn best goede Engelssprekers. En je hebt ook een paar mensen die Nederlands spreken. Dat is best fijn. En de receptie zie je achter me. Er staan ook nog wat bankjes en zo. En als je goed achter hem kijkt, zie je daar al de winkels beginnen. Dus we zitten echt gewoon midden in het winkelcentrum. En hier zo voor mij. Hier zo heb je allemaal foldertjes en allemaal mappen van reisorganisaties. En foldertjes van leuke dingen hier in de buurt. Zoals het Sian Park en het Loro Park. Nou, je kan hier ook all inclusive boeken. Maar ook zonder. Ik ben zonder. Maar er is gelukkig wel een restaurantje waar je gewoon dingetjes kan halen. Eten. En een barretje. Daar kan je ook lekkere dingetjes halen. Nou, dit is het restaurant. Het is hier heel erg heet omdat er allemaal ovens staan en zo. Maar ze hebben hier nog best lekkere dingen. Nou, je kan hier gewoon van alles halen. IJs, groenten, patat, chips, echt bijna wel alles. Nou, je hebt hier ook echt voor de kleinste kinderen een kidsclub. En ze doen soms dingen op het zwembad, maar ook gewoon hier zo in de kidsclub zelf. Nou, gelijk naast de kidsclub heb je twee supermarktjes. En hier kan je gewoon allemaal spullen kopen. En ook water, want het water hier uit de kraan kan je niet drinken. Het schijnt dat je er ziek van wordt, maar hier zo van die hele grote vatten met water. En dat is bijna voor niks. En je kan hier ook poelen. Nou, het is een heel groot park slash hotel. En daar hoort natuurlijk een achterdeur bij. Dit is de achterdeur. Hij ziet er nog niet zo bijzonder uit. Maar hierachter is er echt iets supermoois. Kijk maar mee. Achter deze deur heb je het strand. En het is echt heel mooi helder water. Je kan er gewoon met je luchtbedje op liggen. En het is echt gewoon supermooi. En over die achterdeur, je komt er niet meer zo gemakkelijk binnen. Je hebt namelijk een pasje nodig. En met dat pasje kan je naar binnen. En hij werkt nooit niet zo goed. Maar meestal werkt hij wel. En je hebt meerdere van dit soort deuren, ook aan de voorkant van het park. En dan hoef je niet per se via de receptie naar binnen. Nou, ik sta nu op het balkon van ons appartementje. En vanuit hier kan je het zwembad heel mooi zien. Je hebt een groot bad, het lijkt een beetje op een Mickey-bad en een pierenbadje. En wat ze daar wel heel goed hebben gedaan, is een gaasje eroverheen gedaan. Dat het een beetje schaduwder is. En vanaf hier vier hoog kan je heel mooi alles zien. Je ziet het strand heel mooi. Nou, hier de zee heel mooi. Je ziet heel veel boten. Je ziet het zwembad heel mooi. En we hebben dit speciaal geboekt, vier hoog. En met zeezicht. Met het zeezicht is het een paar euro duurder. Maar dat maakt niet zoveel uit. Want je hebt wel echt super mooi uitzicht. En wat ik ook wel fijn vind. Is dat je hier bijna geen muggen, vliegen of kakkerlakken hebt. Nou, jullie zijn vast benieuwd hoe het kamertje eruit ziet dat ik heb. Ik zit in kamer 14C. Dus misschien zit jij er ook wel in deze kamer. Dit zou heel erg grappig en toevallig zijn. En ik zit op 4 hoog. Nou, dan laat ik nu de binnenkant zien. Als je binnenkomt heb je gelijk hier zo de woonkamer. Het is een hele mooie bank. En zit ook lekker. En wat heel handig van deze bank is, is dat als je alle kussens weghaalt, kan je de bank als een bed gebruiken. En hieronder is ook nog een uitschuifbed. En daar kan nog iemand op liggen. Dus heb je de bank, kunnen twee mensen op liggen. Nou, dan heb je hier zo nog een kast met een hele mooie tv. Hij is super groot. Ik heb hem alleen bijna niet aangehad. Maar dat komt omdat we alleen maar op een tablet zaten. Nou, dan heb je hier de hoge tafel. Wij laden hier of de tablets op
Of we hebben hem buiten gezet, want dan kan je met z'n vieren buiten eten. Dan heb je hier nog een keukentje met een barkrukje. Ik hou echt van barretjes. En hier zo heb je ook verschillende dingen. Je hebt namelijk een broodrooster, een koffiezetapparaat en een waterkoker. En daar zo in de keuken heb je ook nog een magnetron en een oven. Dus het is een combi. Nou, dan gaan we nu naar buiten. Dat is namelijk het balkon. Hij is niet super groot, maar hij is wel gewoon redelijk. Hier zijn nog wat stoeltjes en een tafel. En hier zo heb je heel mooi zicht op het zwembad, de zee en gewoon het hele hotel. Nou, wat er bijzonder is aan deze appartement, is dat er nog een bovenverdieping is. En je hebt hier geen airco, maar een vin. Die is heel erg verkoelend, vooral als je op het schuifbedje ligt van de bank. Dan lig je heerlijk met koude lucht. Nou, we gaan nu even naar boven. En ze hebben hier ook wifi, moet je wel voor betalen. Maar hier zo zit de wifi router. En dat is dus best dicht bij de deur. En je hebt nog even een kapstokje. We gaan nu naar boven. Nou, als je boven bent, heb je hier zo drie kasten. Je hebt hier best veel kastruimte. Dus mijn ouders deden deze kast en ik en mijn zusje hadden een andere kast. Nou, we hebben hier zo de badkamer. Het is hier nogal heet en galmig. Je hebt wat rekjes waar je spulletjes op kan leggen. Je krijgt handdoeken van hier. Je hebt hier een wc en een douche. Dan heb je ook nog het bed van mijn vader en moeder. Hier sliep mijn vader en moeder. Ligt echt heerlijk. Ik heb er ook een paar keer op geslapen. Maar dit bed ligt dus echt super lekker. En dan een stukje verder heb je de kast die ik en mijn zusje gebruikten. En het is ook een lekkere kast. En ik heb ook nog een raam. Nou, dit was mijn video over Comfortella Beach. Ik hoop dat jullie hem leuk vonden. En ik zou dit hotel echt aanraden, want het is echt een super mooi hotel. Het zwembad is leuk. En je hebt altijd wel een parasolletje bij het zwembad. Dus, en het is nog bij een heel veel winkeltjes en het strand. Dus het kan gewoon niet beter. Vonden jullie dit nou een superleuke video? Geef dan zoveel mogelijk duimpjes omhoog. Abonneer op het kanaal en zet een vette leuke reactie onder de video. En zie ik jullie volgende week weer. Doei!